Oh jeetje, daar moet ik helemaal niet over nadenken. Maar dat is een soort van vergelijkingsmomentje met het Eurovisie Songfestival. Vrijdag werd bekend dat zangeres Hint zondag als Max Verstappen wereldkampioen wordt, het volkslied zal zingen in Abu Dhabi. En dat viert ze op een mooi oranje feestje in Dubai. Oké, party people, gezellige mensen, van harte welkom. Put your hands up for Telegraaf TV is erbij hoor. Raise your hands up in the air. Raise your hands up. Ja, ik heb zin in. Ik mag het zo'n volkslied zingen inderdaad. Hartstikke bijzonder. Hoe en wanneer ben je gevraagd? Ik heb in eerste instantie mijn eerste optreden een maand of twee geleden gedaan voor de koning. Onze koning Willem-Alexander en koningin Maxima. Dat was mijn eerste optreden hier in Dubai. Je bent al gewend om op te treden voor hooggeëerd publiek. Toen dacht ik natuurlijk hoe ik moet het kunnen overtreffen. Dus ja, ik ben in contact gekomen met de organisatie en zodanig dat we dit voor elkaar hebben gekregen. Hey, hoe bijzonder is het dat je gewoon dit historische weekend, dat je daar gewoon bij mag zijn? Dat je er zo'n bijdrage aan kan leveren? Ja, dit is echt ontzettend bijzonder. Ik ben enorm vereerd om ons volkslied te mogen zingen. Maar met name in het bijzijn van al deze Nederlanders en Max te mogen vieren, ongeacht wat er ook gebeurt. Heeft het feit dat je hier woont ook meegespeeld, denk je? Ja, dat was de eerste reden, uiteraard. Ik kwam in het contact gekomen, juist vanwege mijn achtergrond, mijn Arabische achtergrond en toch ook Nederland en dan in deze regio. Dus ja, 1 en 1 is 2, I guess. Hey, even terug naar Formule 1, naar zondag. Yes. Ook het volkslied. Je hebt ook een concurrent wat betreft het volkslied. Wist je dat al? Ik heb, ja, wat dacht je van de United Emirates volkslied? Je bedoelt... Nee. Ik heb het over Irvine, dus de Nederlandse zanger die een hit heeft met het nummer Max Verstappen. Er zit ook een stukje volkslied in. Oh, dat wist ik helemaal niet. En het gaat over Max Verstappen die wereldkampioen gaat worden. Er zit ook een stukje volkslied in. Je hebt wat dat betreft vandaag concurrentie, hè? Ja, ik zag het. Hint is aanwezig en die gaat zondag een mooi liedje ter horen brengen. Dat is mijn concurrentie? Nou, dan moet ik toch even gaan oefenen. Dan moet ik even heel goed gaan luisteren naar Irvin. Zit je niet stiekem een beetje te aas op haar plekje? Nee, zeker niet. Zeker niet. Ik weet waar ik hier goed in ben en waar zij goed in is. En zij moet dat lekker doen. Zullen we alles eventjes op Telegraaf TV zijn ook bij de nummer even filmen? Jongens, laat je even horen. Even die handen met me allemaal. We gaan even oefenen alvast voor zondag. Wilhelm van Nassau, ben ik van Duitse bloed. Hey, heb je iets met Formule 1, met Max? Ja, ik wel degelijk. Ik ben meerdere balen mee geweest met Guido van der Garde. Toch in de pit ook mogen kijken. En van dichtbij de races hebben mogen meebeleven. Dat was heel bijzonder. Ik weet wat het kost om je te moeten voorbereiden keer op zo'n race. Dus ik heb diep respect voor Max Verstappen.